In deze video laat ik je zien hoe je zakelijke ritten en reiskosten invoert in Digibooks. Of je nu met je privéauto rijdt of een auto van de zaak gebruikt, ik leg uit wat je waar invult, waar je op moet letten en hoe het verwerkt wordt in je administratie. Aan het eind van de video laat ik ook kort zien hoe je andere reiskosten invoert zoals treinkaartjes, brandstofkosten en onderhoud. Ga eerst naar ritten en klik op nieuw. Bij je eerste bezoek verschijnt er een pop-up venster. Vul in welk vervoermiddel je hebt en of dit privé of zakelijk is. Vul vervolgens de gegevens in. Via de 3 puntjes kun je een relatie selecteren om het adres automatisch in te vullen. Je kunt ook je eigen adres kiezen of handmatig een adres invoeren. Selecteer je vervoermiddel of maak een nieuwe aan. Klik daarna op berekenen zodat de kilometers automatisch worden berekend. Als je met je privéauto een zakelijke rit maakt, laat je het vinkje aanstaan. Dan wordt er automatisch 23 cent per kilometer geboekt in je administratie voor de kilometervergoeding. Maar hoe dat werkt, zie je in deze video. Als je een privérit hebt gemaakt met je privéauto, dan zet je het vinkje uit. Dan zie je dat er geen geldbedrag staat, want dan geldt de kilometervergoeding niet. Wanneer de auto op de zaak staat, zijn alle kosten voor het bedrijf. Rij je meer dan 500 kilometer privé met een zakelijke auto, dan moet je bijtelling betalen. De Belastingdienst ziet dit namelijk als een soort van loon waar je belasting over moet betalen. Hou daarom je kilometerstand goed bij, zodat je weet of je boven of onder de 500 kilometer uitkomt. En als je meer over bijtelling wil weten, kan je beter deze video bekijken. Voeg een omschrijving toe, zodat je weet waarvoor de reis was. Daarna ben je klaar en kan je hem opslaan. Onderaan kan je eventueel meteen een nieuwe invoer doen of een retourrit van dezelfde reis maken. Heb je andere kosten zoals een treinkaartje, dan kan je die invoeren via kosten, onder de categorie reiskosten. Voor kosten van een zakelijke auto, zoals brandstof en onderhoudskosten, kan je één van deze categorieën kiezen. Als deze nog niet bestaan, kan je ze aanmaken via het tandwieltje. Ga naar categorieën en klik op initialiseer categorieën. Klik daarna op een auto van de zaak. Vanaf nu kan je deze categorieën gebruiken tijdens het boeken van kosten. Vul alles in zoals je gewend bent en geef hem een passende categorie. Als je wil weten hoe je reiskosten kunt doorbelasten naar een klant, kan je beter deze video bekijken. Als je verder nog vragen hebt, kan je altijd nog met ons chatten, mailen of bellen. Doei doei!